I'm sitting here with Reinder Eekhoff. He's going to be taking us through some of the game with me today. Conditions look good outside. It's not wet at all. The Dukes, of course, have a 4G pitch, so we can expect the bounce of the ball to be good. Reinder, what do you think we're going to be having today? Do you think we're going to in for a good game or a tough contest? Nou Andrew, ik denk dat we een mooie wedstrijd krijgen vandaag, want Ascrum staat wel wat punten van Dukes af, maar ze zitten toch alle twee een beetje in het midden van de klasse. En ze zijn dus alle twee nog uit op een plek in de bovenste helft voor de apotheose van het seizoen. Dus het kon wel eens een spannende wedstrijd worden, maar eerlijk gezegd denk ik zelf dat de Dukes hier Ascrum gaat oprollen. Wat denk jij? Yeah, I think pretty much the same as you. At the moment, the way the log looks, Ascrum are sitting at 12 after 10 games, and the Dukes are 9 after 9 games. So the Dukes have a couple of games in hand, and of course we sit a few spaces above them. I can tell you, as from now, Ascrum have had pretty much a tough season. They've had a pretty much tough season this year. They've only managed to secure 3 wins and 7 losses, and the Dukes have had 6 wins and 3 losses. Their losses coming against De Gooi, Den Haag and Haarlem, with Den Haag and Haarlem losing by only a couple of points, and
lost a little bit more against Gooi throughout the season. So it looks like we're going to have a tough battle. I can say from experience that it's never an easy game against Ascrum. What's quite interesting is Ascrum have won all of their home games against us, and the Dukes have won all of our home games against Ascrum. So at the moment, it's now 5-4 to Ascrum. So if the Dukes take on the win today, it's going to be 5-5. Dat is de statistiek van alle wedstrijden uit de historie van deze twee ploegen. Yeah, out of the last 10 games we've got, it's now, so this is being the 10th game, it's now 5-4 to Ascrum. So by that, it sounds like it's going to be a good game today. Ja, inderdaad. Nou, en de Dukes komen misschien wel niet in hun sterkste opstelling op het veld. En mijn persoonlijke favoriete, het is natuurlijk Dirk van Lierop, waarvan ik weet dat hij nu zit te kijken en te luisteren vanaf de andere kant van de wereld. Die speelt niet mee, helaas. Ja. En Gian van der Bogert heeft corona, begreep ik net van jou. Die is er ook niet bij. Yeah, so yeah, that's only two out of the starting team that we have missing today. Gian has corona, and Dirk has done his shoulder in last week against Ameland when we took home the win against them away. So unfortunately we missed them today, but at the Dukes we're starting to build our depth a little bit. So I have no doubt in the players that have come into the team should be able to get the ball handled and get us on the go forward. Absoluut, ja. Want we hebben een heel ander team dit jaar staan dan vorig jaar, hoewel er deels dezelfde namen staan. Maar er zijn natuurlijk wat versterkingen gekomen aan het einde van het seizoen. Wat doet dat nou, Andrew, met het team? Hoe merk je dat? From this year we've had a couple of new players come in and help us out. One in the front row is Zimbabwean international Roy Lemwale. He's going to be one of the boys that we're going to keep our eyes on today. And a couple others in the back line. We've got Fuga in at 10 and Sione on the wing and Freddie at fullback. It surely should be exciting to watch them. But let's not also forget some of the boys from Ascrum have also got some talent running around the field today. If we can just quickly go through the opstelling, the starting lineup. I'm going to start with Ascrum. We've got Jonah Overmars standing on number 1, Bernard Becker at number 2, Dennis Admiral number 3, Dan Albers number 4, Paul van Brokela number 5, Quinten Verhagen, an old Dukes player, number 6, Oliver Lucas de Jonge number 7, Stein Albers, one of the Delta boys today, so keep a lookout for him. And next to him at number 9 is Peter Schoenrad, also a Delta boy, also captain the side, so also want to look out, very hot on his feet. Stephen Becker number 10, Casper Labuscan number 11, Robert Becker number 12, Jaap Axton number 13, Alud Rietsma number 15, and on the bench we've got Dick Entover number 16, Edward Oort, Twane van der Bosch is also one of the Delta players, Lennart Jager and Jules Venstra. So they've got pretty much a strong team there. And to the Dukes. Ja, bij de Dukes, we kennen de namen natuurlijk. Op de eerste rij Kevin Ebing, ook spelend voor het Delta-team. Lars Lindebank, Oranje International zelfs. Royal Moale, ook international voor Zimbabwe. En dan op de tweede rij Max Leber, Chris O'Farrell. Dirk van Lierop is dus afwezig. Derde rij zien we Lex Jansen, de big man Joel Lemmink en Stan Hobbelen. En dan gaan we naar de backs. Fuga staat op scrum half, Maarten van Os op fly half. De centers zijn Oliva Sialau, Mees Voets uit onze eigen jeugd en Sione. En aan de andere kant is de wing Wisse van der Heijden. En als slot op de deur Fred Doro uit Australië op fullback. En jij noemde net al een oud Duke bij Ascrum, Andrew, die daar op flanker speelt. Maar één oud Duke, die we ook allemaal kennen, Daan Kiefiet, die is er niet bij. Hij is er wel, maar hij is geblesseerd. Dat is jammer. Yeah, there's also another old Dukes player, I think, also from Ascrum, one of the brothers from Maarten van Os, standing at number 10 today for the Dukes. He's also been injured at actually the last game against the Dukes last year. He got his knee, injured his knee, so he's also not there today. So, but we've got a lot of Dukes boys around today. But it looks like the game's about to get underway. So let's see if the boys from Ascrum can come down here with a bit of force against the Dukes. Maar het beeld is bij de commentaarpositie. Het beeld is weer terug. Kijk. There we go. We've taken it up. It looks like we've taken it up quite well. Max Leber taking in the first bit of contact. We're going to surely see an exit happening. No, we're going to play out wide. Ja, jammer. Was een poging tot een snelle bal naar de zijkant, maar de Dukes houden balbezit. Playing deep into our own half.
we're going to try get some momentum first up, try get the shoulders warm early up in the first half. Of course, we've got some guys that we want to have a look at today. There's one of them, Freddie, with the ball. He's going to put a kick down deep into Ascrum territory. Ja, zo'n diepe kick. Ja. Dat was net wel of net niet binnen onze eigen 22. Dat kon ik niet goed zien. Maar de bal blijft in het spel, dus het maakt niet zoveel uit. En dan gaat Dukes. At the Dukes, we like to play a bit of a territorial game. We like to play in the right half of the field, so we always want to be down in Ascrum territory, and that's sort of what we're trying to get underway. Play in their own half, keep the pressure on. We've been working a lot on our defense in the past couple of months, so we don't mind not having the ball, but as long as we put the pressure on and keep them back into their own half, it should be good. Want het is oppassen natuurlijk als je veel kikt. Dan moet je wel georganiseerd blijven verdedigen, anders dan word je uitgespeeld. Yeah, exactly. Yeah, we're having a little bit of a problem with the camera at the moment. Ja, we krijgen af en toe een blackout, zoals nu, zodat wij niet kunnen zien wat er gebeurt in het veld. Er was een line-out in voorbereiding, was het laatste wat wij hebben gezien. De techniek, de mannen van de techniek zijn hard aan het werk om het, om het even op te lossen. En nu hebben we weer beeld. Dukes in balbezit. En er wordt sterk gerukt. Hier gaan ze gelijk, worden de fases gespeeld. Strong run from the beep. Yeah. Lars in the bump, one of our Delta and Dutch boys. To Mata. Sione's got the ball. He's going to try play it out wide. It's turned over to Ascrum. This is on him. Ascrum probeert de aanval op te zetten. We hebben nog niet veel van Ascrum gezien. De Dukes heeft tot nu toe duidelijk de overhand in het spel. Wat natuurlijk ook verwacht mag worden in onze eigen limietlaan. Waar eindelijk voor het eerst sinds de laatste corona-lockdown weer gewoon het clubhuis open is en mensen iets te drinken kunnen bestellen zonder dat ze... It has been a good week for rugby and of course the Netherlands in general with everything opening up again. We've got a crowd back next to the field. All the horeca is open again, so I'm sure tonight after the game, no matter which way the score goes, the boys are going to be having fun out in town tonight. Ja, inderdaad. Dat kan gewoon weer. En van Amsterdamse studenten kunnen we gerust zeggen dat die weten hoe ze fun moeten hebben out in town. Of dat nou in Den Bosch is of in Amsterdam. Een slim kickje van Ascrum. Die hij zelf mist. Helaas. Daar gaat het niet van. He's got a small breakaway. He's going to give it to Freddie. Freddie's going to get it back into Chris, but he's been stopped. And De bal werd uit de lucht geslagen door Ascrum. Dat was een veelbelovende aanval van Dukes. Oliva was weg langs de rechterkant van het veld en probeerde de bal naar binnen af te spelen, maar hij werd door Ascrum uit de lucht geslagen. Ascrum have come away from 2 wins, beating Hookers and URC in the past couple of weeks. So. Ik zag een gele kaart gegeven worden, dacht ik. Voor Ascrum. Maar het beeld viel even weg. Ik zag, vlak voordat het wegviel, meende ik te zien dat de ref een gele kaart uitdeelde. En dat kan ik me ook wel voorstellen, want de bal uit de lucht slaan zonder een poging te doen om hem te vangen is volgens mij ook een gele kaart. Yeah, that would be a yellow card for Ascrum, yeah. So now they're down to 14 men against our 15. Let's see if the Dukes can capitalize on it and get some points. We're going to go for the line out and opt against the 5-pointer against the 3 points. Let's hope it's a good decision for the Dukes. Ja, Fuga speelt de bal over de zijlijn. Now the Dukes have the decision. We've got an attacking line out in the 22. Are we going to see a maul? We've got a short man line out. Are we going to take it up throughout the forwards? Or are we going to send it to the back line early on? Decisions. We'll see what the outcome is. Hier, de mannen staan klaar. Wat gaat er gebeuren? Het lijkt, is dit volle bak of 5? 5 hè, lijkt het. Ja. 5 spelers in de line-out. Ja, 5-man line-out, so... Dukes gooit en de bal wordt gevangen en inderdaad een mol, zoals we... Oh, deze is gefloten. De ref heeft iets gezien. De bal is voor Ascrum. En waarom was dat? Scrum to Ascrum, I think skew throw maybe, or... Ja. Ball not going 5, but I think the ball definitely went over the 5, so... Must have been a skew throw, and Ascrum have also opted for the scrum. They're going to do a simple exit play, I would imagine. Try and get some territory back. They're in a bit of the red zone at the moment. One of the lads we should keep an eye on tonight is the number 9 from Ascrum, Peter Schonrad. He's quite a hot stepper and definitely a danger man that the Duke should have to be able to look after today. Ascrum gaat nu kicken, denk ik. Yeah, they're gonna if the scrum is able to hold itself up for a second time. Of course, the scrums are
always a battle in the front row. So the Dukes have quite a star-studded team today in the front row and in the back line. So I can imagine that the pressure is going to be on Ascrum today to step up to the plate and see if they can handle what the Dukes bring. Ja, een Zimbabweaanse international bijvoorbeeld op de eerste rij. Ga er maar aan staan. Dus even kijken hoe de tweede scrum gaat. Die staat beter. Nee. Go down again. It's just going to be a simple reset from the ref. See what's happening. He might have to change to the other side. Of course, from my view, the whole scrum is going down. So it's not really a problem from one side just yet. But I'm sure the ref's going to have to make a decision soon. This is the second scrum that's gone down. Want wat gebeurt hier nou, Andrew, waardoor die scrum elke keer in elkaar valt? Yeah, usually in these sort of instances, it's the first couple of scrums of the game, so everyone's having a feel for each other. Obviously, you don't do live scrums in the warm-up, so you've got to have a feel for the game and your opposition and what's going on. You see that there's a little bit of a steadier scrum. The Ascrum are going to take the ball up once through the 8th man, set up the angle for their kicker, but I think that their kicker has just been sent off with a yellow card, so now they're going to have to make a little B plan and see what's going to happen. Of course, Peter's going to take it onto the boot with a little box kick. Ascrum are going to put on some pressure, see what they can do, but Freddie's going to have a little backdoor pass out to Sione, and Sione's going to be able to get a little bit of a run on. He's going to go down, hands on the ball, but the ruck is good, and he's taken out to the ruck, and it's a turnover back in Ascrum's half. Maar de ref heeft iets gezien. And it's a high tackle from Duke, so it's a penalty. They've got to get back 10. Peter's going to take it on for himself. The 9 from Ascrum, from South Africa. De man om in de gaten te houden. Is die uit Zuid-Afrika? Yeah. We've got a fair share of South Africans on the field today. Ja, en in de commentaarpositie. Yeah. So it's all because of the language, the Dutch language and Afrikaans, it's all the same. So it's one of the easier countries to move to. Precies. Yeah. En natuurlijk een Valhalla voor rugbyliefhebbers. Ja. Oké, we gaan naar de line-out. Ascrum gooit in. En het is weer 5 man, zo te zien. 3 zelfs. Nee. It's a two-man line-out. We've seen this from Ascrum before. In the last game we played against them here at the Dukes, they have a two-man line-out where they add in the receiver into the line-out and make it a 3-man line-out. It's a little bit of a play on the rules. It's quite clever. And it's a bit confusing to defend against, so it's quite a good one. Yeah. But we should be used to it by now after playing it last time. We'll see what happens. If Ascrum get another penalty, are they going to play for the line up for the 5-pointer, or are they going to just take the points and go home? Looks like they're going to go for the line up for an attacking line out inside the Dukes 22. Are we going to see another maul, or are we going to see out play with the backs? I would imagine it's quite a good kick on the 5 meter, just outside the 5 meter. 2 meters out from the 5 meters, so I guess we might see another maul in from Ascrum. See if they can push over the Dukes. Let's see how the Dukes defend it. Veel mensen langs de lijn. Iedereen heeft duidelijk gebruik gemaakt van de mogelijkheid die er weer is om naar de club te komen en dit met een gezellig drankje te komen bekijken. Ascrum staat klaar voor de line-out. Deze keer met 5 mensen. En ze voeren er van alles uit, maar die line-out gaat goed. En inderdaad, nee, geen mol. Simple transfer drive from Ascrum. They set up a maul on 4 and maul it on 2. It's quite a clever play from them. Maar de bal valt. Volgens mij liet Ascrum hem vallen. Ja. En van de wing van de Dukes wordt hij naar voren gekikt. Een heel eind. En dat geeft lucht. Gaat die bal ook over de zijlijn? Nee, hij blijft in het spel. Ascrum kikt hem net zo makkelijk weer terug. Maar die gaat aanzienlijk minder ver. Dus Dukes heeft duidelijk terrein gewonnen hiermee. Oeh, dat is jammer. Dat is denk ik Lex, of niet? Ja, that was Lex with the knock-on. En een duwtje. A little bit of argy-bargy for the boys. Of course, he's a little bit frustrated from dropping the ball, but of course it was a big opportunity for us to get the middle field kick. We've got some space on the out wide. I mean, we would have been able to exploit the outside channels there if it was going to go. But now with the Ascrum having an attacking scrum inside their own half, I can imagine with their fly off receiving a yellow card, they're going to look to play it. You rarely see a box kick off of the back of a scrum, so I can imagine we're going to see one carry and see if they can play it out wide. So the Dukes have to defend well if they want to keep the territory. 10 minuten onderweg, de stand is nog steeds 0-0 bij Dukes tegen Ascrum. En we kijken nu naar een scrum voor Ascrum. Onze eigen scrum. Oh, de scrum collapsed. Dat is al de derde scrum die in elkaar valt van de 4 die er tot nu toe zijn geweest, als ik goed heb geteld.
Er zijn duidelijk nog zoekende de twee voorwaartse packs naar de juiste connectie om het overeind te houden. De ref die praat ook met de eerste rijders. Want dit is natuurlijk niet hoe de scrum hoort te gaan. Ze missen jou, Andrew, denk ik daar. Yeah, well, I think with Royal standing in the front, I don't think they've got a problem at the moment. Kevin is starting this weekend on the loose head with Lars in the middle and Royal on the side. So I think the Dukes have got enough power there in the front. They're gonna kick the ball out from the second channel, and it's gonna bounce out Dukes ball. De line-out voor de Dukes. Ongeveer halverwege het veld, iets op eigen helft. Kan de Dukes even weer de rust pakken en de ruimte om goed op te stellen en rustig weer een aanval op te bouwen. We've got another attacking opportunity from the Dukes. Let's see if they're going to pull out a backline move, maybe another maul to set up the go forward ball, set up some momentum. Of course, we've been working really hard on our lineouts at training, so and it's been a skew throw. Ach. So turn over to Ascrum. Are they going to opt for the scrum or the lineout? Het is interessant dat jij het over een askew throw hebt, terwijl wij Nederlanders zeggen altijd not straight. Ja, wat ook Engels is. Maar yeah, there's obviously with the language barrier, there's a few different ways of saying everything. Of course, when you go up in the lineout as well, you've got to watch out that you don't put your jumper a little bit too much into the channel, because then it looks as if it's gone skew, but it's actually just a straight throw. Because what the refs look at is where does the jumper catch it? Is it on his inside shoulder, which is just a normal fine, and if it's on his outside shoulder, and it's a short time for early engaging from the Dukes. So they're a little bit too excited to scrum today. Maybe that could be one of the problems. There goes the number 8 from Ascrum, one of the Delta boys, setting the go forward ball. We're going to swing it out wide and see if they can make momentum there. It's a good tackle from Sione and Mace. We've caught them behind the advantage line, counter ruck from Sione, but it's not going to work. We're going to set it up again from Ascrum. Good tackle from Royal. We're going to hopefully see some momentum gaining from here from Ascrum. They're going to kick the ball away in their own half, in the Dukes half, I mean. Via's recovered it. Ja, goed verdedigd daar van Maarten van Os, denk ik, die over de bal staat. Want vroeger was heel eventjes, leek hij een beetje in de problemen met die gevangen bal, maar de Duke zet dat heel goed recht. De rust is er weer en nu komt de kick. Die gaat denk ik niet over de zijlijn, maar diep in de helft van Ascrum. Wordt weer teruggekikt door de nummer 9 van Ascrum. En weer opgepakt door Duke. Zo is het een beetje een Engelse wedstrijd. Veel kicken, over en weer. Moeilijk te volgen voor onze cameraman vanaf zijn hoge positie. Maar inmiddels is de bal over de zijlijn gegaan en is de line-out ingooien voor de Dukes. I think the yellow card should be coming back any moment now. It happened around the 3rd minute of the first half, so we should see him come back now, and then Ascrum are back to 15 against 15. That should help them a bit, gain them a little bit of momentum. They've got their fly half, I think, was the one that went off, so he's come back into play. There he comes now from the side of the field. Ja, dat is jammer. Want dan hebben we dus niet ons voordeel kunnen doen als Dukes met het feit dat we tegen 14 man speelden. En bovendien een sleutelspeler bij de tegenstander van het veld af was. We zullen zien wat er nu gaat gebeuren, nu de fly-off weer terug in het veld is gekomen. De line-out is niet voor de Dukes, maar voor Ascrum, zie ik. A little bit of confusion there in the line-out from Ascrum. Maybe someone didn't hear a call or something. They're gonna play it out wide. And it's a good tackle from Visser van der Heidel, little speedster. His nickname's Twinkle Toes in the team because he's got some good steps on him. Oh, it's an awkward bounce. But it's been recovered from Freddie Durra, our Australian. Oh, kijk eens. Aussie under 20s, he's also got some good feet on him. Sione and Royal. There's our 3 new players linking up together to get a good ball, but the whistle has been blown to come back. Oh, dat is jammer zeg. Dat was een veelbelovende aanval. Hele mooie voeten, zoals dat heet. Yeah. I think when Royal Molly gets the ball with a 10 meter run up like that, I'd be scared to be the first defender to barrel into him. Inderdaad. Dus die betreffende verdediger van Ascrum die zal een zucht van opluchting hebben geslaakt toen hij de referee hoorde fluiten. Yeah. So we come back for the scrum. Dus er is een knock-on geweest ergens. Yeah. It's been a pretty fair match at the scrum so far. A few of them have gone down. Let's see if the teams, the front rows and the scrums can set it out a little bit and sort out the problems so we can get a good scrumming competition today. Dit ziet er goed uit. De bal werd niet echt recht ingegooid voor mijn gevoel. Steady scrum from Ascrum. Ja. They like to play the ball out wide. Ja.
Good tackle from Mace. He's covering up for Gian van der Bogart, who's got Corona. That's something the Dukes have been working on. And a good steal from Ollie, one of our Delta, and recently made his debut for the Dutch team. Got over the ball quite strong there, and Ascrum failed to get him off the ball. Penalty for the Dukes. Go for a line out, hopefully in their 22, attacking line out. Hopefully we get some first points on the board. Tegen Spanje heeft hij zijn debuut gemaakt, toch, Oliva? Yes. Die wedstrijd met een dramatische aftermatch. Yes. Oh yes, ja. Een speler van Spanje die in Delft bij een nabespreking, zullen we zeggen, van het dak is gevallen en is overleden. Dat is een zwart moment geweest in de geschiedenis. Maar nou ja, het positieve was dan het debuut van Oliva. Onze Duke-speler in het Nederlands 15-tal. We hebben op een mooie plek, kunnen we wel zeggen, een line-out voor de Dukes. Lars Lindenbank heeft de bal. Die gaat hem zo ingooien en we zijn op een klein steenworpje afstand van de Amsterdamse tryline. Dit ziet er veelbelovend uit. Opted for a back ball line-out, they're going to bring it back down and it's another skew throw. Ach, wat zonde. De bal is weer niet recht ingegooid, niet precies door het tunneltje heen. Dus Ascrum scrum. Ascrum kiest voor de scrum. So I can tell you now, after a few skew throws from the Dukes, Ascrum are rather opting for a scrum than a line-out. So they obviously have the idea that they've got a pretty steady scrum today. Of course, against the Dukes, with the kind of pack that we put out every week, the teams that we scrum against have to make sure that they have a steady scrum. Otherwise, things could go a little bit hasty for them. So we'll see what's going to happen here. I guess we're going to see another one-time carry and then an exit play if you stand so close to your try line. And they're going to take a chance on the blind side, and Peter's going to give it a nice little kick. Give them a little bit of take the pressure off. Freddie's got it. He's going to see what he can do with it. He's going to give it to Mace. Mace takes a good catch under pressure and offloads it to Ollie. And Ollie is going to have a little bit of a run into Sione, and Sione's going to take it in and cover it up for him. Ollie's there for the clean out, takes over the clean up. V's got it good. V to Labib. Labib has it. That's Lars Lindenbank. And we've got some good momentum now. We're going to see if we can exploit the out wide channels through Big Joe. Big Joe with a big carry. He's always got good momentum from Big Joe, one of the Delta boys as well. Made his debut in one of the last matches. Marta to Mace. Mace goes down. Still making a little bit of go forward ball. We haven't been caught behind the advantage line just yet. Big Kev also got a good carry on him. We're going to see what the options are next. Marta has a little bit of a show and go. Habib takes the ball in. Ja, de druk op Amsterdam wordt nu wel behoorlijk opgevoerd. De Dukes laat het balletje hartstikke goed rondgaan. Kijk, en daar is Oliva erdoor. Dit moet een try worden, zou je zeggen. Ja, zeker. Hartstikke mooi. Gefeliciteerd, Dukes. De Dukes maken een try. Oliva slalomt door de verdediging heen. En je kan het geen verrassing noemen, want je zag de druk opbouwen. Er werd goed en slim samengespeeld. En vroeger of later ga je dan een keer door die verdediging heen glippen. En dat gebeurt dus nu ook. The number 15 from Ascrum was stuck in a bit of a tricky spot after the thing. If you just see there now on the replay, he's got 3 attackers against just him. He doesn't know who to choose, and Ollie just takes it for the cake and gets over the white chalk. Ja, we moeten misschien voor de luisteraars thuis een verklarende namenlijst dadelijk even geven in de rust of zo. Want Big Joe, dat is dus Joel Lemming. V, dat is Fuga met een bijna onuitspreekbare achternaam. Wie noemde jij nog meer? Labib? Labib, dat is Lars Lindenbank. Lars Lindenbank, Labib. Dus zo vliegen er wat namen door de lucht waarvan ik niet in elk geval de hele tijd kan thuisbrengen wie het zijn. Of course, in a rugby team, I don't think many people just go by their normal name. Nee. Everyone's sort of got an understanding there next to Freddie is just about to take the kick. That's Michiel, but we usually know it's just Mackie to us. So everyone's got their own sort of name. It's a good kick from Freddie. He's taken over the 2, so now scores 7-0 to the Dukes at home. Let's see if the ball's going to be sent back to the Dukes now. Let's see if Ascrum can put on some pressure in the Dukes half. Heel mooi, precies vlak voor de 20 minuten, een kwart van de wedstrijd, komt de Dukes op voorsprong. Verdiend, denk ik, want ze hebben heel sterk veldspel, maken weinig fouten. En nou kijken of ze deze voorsprong verder kunnen uitbouwen, deze wedstrijd. De kick-off is voor Ascrum. Nou nog een bal, want dat heb je nodig voor een kick-off. Yeah, it's sort of important. One of the important things you need for a game is a couple of balls around the field. Kijk, de bal is gevonden en de nummer 9 uit Zuid-Afrika gaat de kick-off nemen. En
En de Dukes staan klaar om te ontvangen. Oh, de bal is uitgegaan. Waar kiezen we voor? Scrum on the halfway to the Dukes. Got an attacking option now. Middle of the scrum. It's one of the better attacking opportunities you've got on the field. Middle scrum. You can use the sides. Defenders have to guess which way you're going to go, left or right. Of course, we've got Big Joe at the back, Joel Lemming. He's also quite a good carrier. His jersey's a little bit ripped there now from all the hard work he's been doing. Oh ja. Het is wel interessant dat dus allebei de ploegen, als ze kunnen kiezen voor een bepaalde setpiece, dat ze allebei kiezen voor de scrum. En er is ook niet echt een dominante scrum, een van de twee. Voor mij. No. At the moment it's been a pretty good, but now we've got a good attacking scrum, and it's a little bit of pressure from Ascrum, but we've got it, and it's a penalty against the number 9 from Ascrum. Hij sloeg de bal uit de handen, denk ik, hè? Als ik het zo zag. I think the penalty is because of he was a little bit offside, because of you shouldn't be able to get so close to the 8th man at the back of the scrum. I think the rule is you've got to stay about the flanks hips. Yeah. So you got to stay behind the hips a little bit. So you just the word hips, you just visualize it. Yeah. En de kick van de Dukes gaat uit op een prima plek vlak voor de 22 meterlijn van Ascrum. Daar krijgen we een line-out en dat betekent dat de Dukes gelijk weer druk zetten op de verdediging van Ascrum. 22e minuut, 7-0 voor de Dukes in hun eigen thuisarena aan de Limietlaan. Er staan veel mensen langs de lijn en Lars Lindenbank, Oranje International, staat klaar om de bal in te gooien. Daar komt hij en de bal wordt gevangen door Lex Jansen en er wordt gemold. De Dukes, nee, er is gefloten. De bal is voor de Dukes, zoals ik het zo zie. Was dat een knock-on? Nee, dat kan niet. Sometimes in the Netherlands, with you're not really sure what the ref has said or asked us to do, but we'll take the penalty. It looks like Freddie's stepping up to the plate to take an extra 3 points, and of course that's going to push us over the try we've just scored. And rugby is of course a numbers game. Once you've scored 8 points more than your competition, then they've got to score twice to get back to where you are. Yeah. So quite a good decision, I would say, to go for the 3-pointer. Freddie's got a good kick on him. Practices every day on the field. I see him quite often practicing his kicking. So if this goes through, 10-0 to the Dukes. Dit zou je zeggen. Je hoeft niet Bowden Barrett of Dan Bigger te zijn om deze kick te scoren, zou ik zeggen. Ja. Maar goed, ga er maar aan staan. Als ik het zou moeten doen, dan zou dat weinig succesvol zijn, denk ik. Hit the corner pole instead of the real poles. Maar daar is vet. En die gaat naast. Pulled it a little bit to the left. Jammer. So. Ja, het is toch een vak apart, dat zie je maar weer. And it's a 22 dropout for Ascrum. Of course, it's not a try line dropout. It's just a normal 22 dropout from the 22. So the Dukes do get the ball back a little bit. They've lost a little bit of territory. Let's see if they can get the front forward ball and get some momentum built and see where they can take the ball to. And the ball's gone out. De bal is uit en de line-out gaat genomen worden ongeveer. Ja, waar gaan we helemaal heen? Ja. On the 22. Of wordt het wel een line-out? Het wordt een scrum, Scrum. denk ik. Ja. Scrum from where you kicked it from. If it's straight out, you have the choice of a line out or a scrum. So of course we're going to take the scrum, a great attacking opportunity for the Dukes. Yeah. Let's see if we can play with the ball a little bit, share the ball with each other. I always like to say to the people I'm taking through a rugby lesson, if you can get the guy next to you to look good at rugby, then you're a good rugby player. So let's see if we can share the ball with each other a little bit more and get over the white line again for another 5-pointer. Dat zou mooi zijn. We hebben een scrum op de 22 meterlijn, is de mark. Dus dat biedt perspectief, zou je zeggen. Maar daarbij is hij opgemerkt dat, nogmaals, dat er eigenlijk niet een van de twee partijen dominant is in de scrum. Dus we moeten zien hoe het uitpakt. Oh, scrum breekt weer op. Of course, the setting up at the scrum is most important. If you set up bad, the scrum goes bad. If you set up good, then you've got a better chance. But in the scrum, there's a little battle of everything. There's a battle to get there first. There's a battle to crouch first. There's a battle to get your bind first. It's just these little battles all along in the process that you just got to win every single one. Yeah. But it looks like it's a steadier scrum at the moment. We're going to play out to the left.
Looks like it to Ollie. He's going to take it up for a crash ball. He's one of our stronger runners. It's a good ruck. Feed to Kev. Kev also with the carry. And we are going to go to Joel Lemming, also one of our stronger runners. Makes a good carry, gets over the advantage line. Royal over. V with a good pass to Max Labour. Captain Slow, as we would call him. Good switch. Ollie on the inside again. And Ollie's... good offload. Ja, dit wordt een try. Dat kan niet anders. A good offload from Ollie. A great link up with Ollie and Freddy to get another 5-pointer. Looked like a good piece of rugby. Een mooie offload. Ja, perfect. Naar Fred. En die buitenbeeld drukt hij de try ongetwijfeld precies achter de palen, zodat deze kick toch wel een kolfje naar de hand moet gaan worden, deze conversie. Maar laten we het afwachten, want net was ik ook een beetje te voorbarig. Een conversie dus, vlak voor de palen. Duke staat nu al op 12-0 en kan daar 14-0 van maken. En dat is natuurlijk een hele comfortabele voorsprong in de 26e minuut. Je ziet dat er ook... er wordt goed gespeeld, maar vooral ook geconcentreerd en gefocust gespeeld. Geen gekke dingen. Die druk opbouwen en wachten tot er een gaatje ontstaat. En dat doet de Dukes wat mij betreft heel erg goed. The last game between the Dukes and Ascrum, the Dukes took home the win 19-8, and the game before that in 2020, a competition game played up in Amsterdam. It was a very close game with Ascrum taking home the points. Only a 9-8 win, so it was just a 1-point difference, and the last game just an 11-point difference. So it's usually just quite a good competition. But after 28 minutes, it's already 12-0. Was the kick through? De conversie ging tegen de paal, dus die is niet gemaakt helaas. We staan 12-0 to Dukes. 12-0 voor de Dukes en dat nog lang niet op de helft van de wedstrijd. Dus wij liggen ook op koers voor een bonuspunt, zeg ik. Of ben ik dan misschien al iets te voorbarig? I think that's the third kickoff that's gone straight out. So I think the Ascrum are being a little bit of they've got maybe a little bit of match day nerves to get out of their body. 30 minutes you would think should be enough to do that, but of course when you come up against such a strong side from the Dukes. It's always a little bit nerve-wracking, so let's see if the boys from the Amsterdam students can keep it up. Ascrum are the boys from Amsterdam. Students, as you can see by on the field, some of them have been studying for quite a while. Inderdaad. Very clever guys in Amsterdam. They've got to get more than 2 or 3 degrees. It takes a while. Maar als ze dan eenmaal klaar zijn, dan vormen dat waardevolle bijdrage voor onze samenleving. Kijk, Dukes heeft de bal. Fuga. Slim kickje naar de wing. Daar loopt Sione, maar de bal stuitert uit. Dat is jammer, dat is een line-out. Op zich niet een verkeerde plek. Ook al mag Ascrum de line-out nemen, betekent dat toch dat wij als Dukes meteen wel weer druk kunnen zetten. We zijn iets voor de 22 meter, maar het is geen line-out. Ja. Wat gebeurt hier allemaal? Weer die scrum, denk ik dan. When the camera turns back, we'll be able to see it's a scrum. Yeah. Scrum over there, so maybe there was a knock on. But to the way that the Dukes like to play rugby, we seem to be playing in the correct half all the time. We're always in Ascrum's territory. So from that point of view, it looks like the game has been in our favour for the past 30 minutes. And let's hope they can gain some momentum here. Maybe use the blind side or go open side. We'll see what happens. Ja, en ik ben ook benieuwd wat er gaat gebeuren als op een gegeven moment de eerste rij is. Je krijgt toch een beetje last van vermoeidheid. Op een gegeven moment gaat dat minder steady staan, denk ik zo. Yeah. As the game goes on, people like to say is when you set up your scrum, it should be the same thing. It's sort of a process like a kicker. Every single time you set up for a scrum, it should be the same process and the same little key points you're looking for. Proud chest, straight back, all these sorts of things. 90-degree knees. But then, of course, every scrum is different. Yeah. Because every person pushes in a different way every time, so you got to have a look at it. But the Dukes exploit the out wide area with Twinkle Toes, Wisse van der Heide on the side. He gets a good step on him, of course. V plays it back into Chris O'Farrell, no relation to Owen. Get a good carry ball. We're going to play it to Marta, number 10, out the back door to Ollie. Ollie takes it back inside, takes up against 3 defenders, and still stays on his feet. What a beast. Still on his feet. Look at him go. Ja, geweldig. Oliva trekt inderdaad 3, misschien wel 4 verdedigers naar zich toe. En dat betekent dat er ergens anders op het veld
ruimte ontstaat. De Duke zoekt hij nu aan de linkerkant, daar gaat Stan hobbelen. En die breekt, nou kijk eens, hij wordt nu tegengehouden. Een tackle die op het randje van hoog zit, maar het mag van de referee. En daar gaat Big Joel Lemmink. En Oh, this Royal. Royal Moale brak bijna door. Stan Hobbelen is, we've had an injury in the third row at Jaapie van der Vloten. He's done his knee in a couple months ago. It's been quite a long time. He's looking back to get fixed. He's just returned back to training in the last couple of weeks, so hopefully he'll be fit again. But Stan Hobbelen has been an absolute hero, standing in at number 7 for us. Featherweight McLovin. But he's done really well in the era class. He's really really put his front foot forward and taken the opportunity with both hands. I think he's done really well for us. Joel Lemmink at number 8 also done an absolute job for us, standing at number 8. One of our stronger runners in the team. Steadier scrum this time from the Ascrum boys, taken up from number 8, the Delta boy, and they've lost control of it and gained it back. Stan Hobbelen. And it's a penalty inside the Ascrum territory. Twinkle toes Mr. van der Heijden has got a good steal on him, and we're looking to get a attacking line out just on the 5 meter. Hopefully we can grab another try from this in the first 32 minutes. Kijk, de bal over de zijlijn. Stan Hobbelen overigens, die in zijn rol als vervanger van Jaap van der Vleuten toch nog 2 tries heeft weten te maken in de ereklasse. Dus zeker niet onverdienstelijk wat dat betreft. Ja. En die bovendien ook nog, weet ik toevallig als de trainer van de Benjamins van de Dukes, ook nog in de kerstvakantie een steentje heeft bijgedragen door de jeugd te trainen. Dus een jongen die van alle markten thuis is en die echt een jongen van de club zoals wij die graag zien in het eerste. Ja. That's something that we've tried here at the Dukes is with the first team especially to now we've got the right people in place to give on their knowledge that they bring into the game. So like Freddie and V and Sione and Royal, they come and bring their experience to our team and they spread it throughout the club. And of course we've got them coaching in certain areas throughout the club. Royal and Freddie helping out with the Colts and V helping out with our new team, the Airspars. It's a great attacking opportunity for Freddie, and Ollie's on his feet and you've got to get 2 or 3 defenders on him every time. We're going to play out wide. Marta with a long cutout pass, and it's been stolen. Are we going to be able to get it back? Looks like it's going to be an Ascrum line out just outside the 22. Sione has done his best to try to keep it in. It was quite a difficult task. Hij was met zijn voet denk ik al over de zijlijn en dan is natuurlijk de regel dat de bal ook uit is. Dus de line-out is maar nog steeds op een... Het lukt Ascrum niet om onder de druk van de Dukes uit te komen. Zelfs als ze dus een line-out winnen zoals nu, blijft dat toch op een plek waar je als team niet een line-out wil hebben. Je wil daar weg. Je wil, zoals de Dukes doen, op de helft van de tegenstander spelen. Maar dat lukt Ascrum niet. Er wordt weer geen line-out. Nou, het lijkt wel alsof ze het erom doen. Scrum to the Dukes. Het is een feest voor de voorwaarts. Het is aan de lopende band scrummen. Dat vind je mooi als eerste rij. Exactly. That's why we play in the forwards, because we love to scrum all the time. Precies. Het zijn de mooiste wedstrijden als je eigenlijk als eerste rij van scrum naar scrum aan het hobbelen bent de hele tijd. Maar goed, daar gaan we weer. En dit is natuurlijk een prachtige plek, want er is alle ruimte. We zitten vlak bij de tryline van Ascrum. Ascrum have opted up no winger on the blind side, left it open, but we've gone up to the open side. Marta carries it up himself in the fly-off position. Stan Hobbelen, featherweight, McLovin on the ball. Over Ollie with the cutout pass to Mace, covering up for Gian, and he's done a great job already over the gain line. Good ruck has been formed. V to Big Joel Lemmink, also with a good carry. Ascrum obviously trying to get the steal out, and it's a penalty. They've done something wrong. V is looking to take it quickly, also, and it's a great dummy from him. He's been tackled just before short of the try line. He's going to have to place it back, and it's a penalty against the Dukes. Dat is jammer. Wat gebeurde daar nou, denk je? Holding on. V was alone. No supporters, and Ascrum have got a good steal on him. Yeah. Of course, Ascrum also have some guys in the forwards that we've got to look after. Can't just you've got to always have a buddy next to you. Have someone supporting you. Look after the ball. Ja, especially in such an opportunistic place on the field right before the try line. If someone wants to take it quickly, you got to get on his shoulder, get on his back, and help him get over the ball. Dus het onderstreept maar weer eens dat rugby echt een teamsport is. Fuga maakte op zich een hele mooie break, maar als je dan de tryline niet haalt en je bent alleen, dan gebeurt dit. Jij zegt featherweight McLovin. That featherweight McLovin, that's number 7. Number 7 is Stan Hobbelen.
doet me afvragen, wat is jouw bijnaam eigenlijk, Andy? Mijn bijnaam? I don't. Andrew. Most guys call me Andy. Coach Alex likes to call me Shandy for some reason. There's a good break and a good bump. Ja. Good momentum ball. Oh, goede counter. It's a good counter ruck, but he's not on his feet. And it's a kick through, trying to relieve some pressure off. Freddie's got it. Controls his feet really nicely. Sets up a ruck. Duke's gonna get back and try and set up the phases again. On the ball, ref. Ja, Fuga pakt hem goed. It's a little bit of confusion there at the ruck of who's got the ball, but Ascrum come out with it. They take it onto the gain line. Good defense. They're gonna take it up again. Oh, and we've got a forward who's all alone. And there's a contest, but it was not taken. Ascrum heeft nu de bal en weet hem voor hun doen in deze wedstrijd best een tijd in bezit te houden. Er komt een kickje over de verdedigende lijn heen, maar daar is altijd onze fullback Fred. Die speelt hem naar Maarten van Os, die speelt hem naar Lex Jansen. Nou, die is natuurlijk, staat zijn mannetje en weet 3 verdedigers van Ascrum aan de kant te rossen voor hij naar de grond gaat. Maarten van Os staat daar goed te rukken. Fuga heeft de bal en die speelt hem terug. Dan gaat er nu een kick komen. Ja, Fred speelt de bal, kikt de bal diep de helft in van Ascrum. Even onder de druk vandaan. Dan wordt de bal weer teruggekikt. We zien Ascrum rennen, maar wij zien hier in ieder geval niet wat er met de bal gebeurt. Hij is uiteraard weer bij Fred. De fullback die op alle plekken tegelijk lijkt te staan in de achterste linie. En Dukes valt weer aan. Fuga gaat zelf, maakt een offload. Speelt hem af, dat is Max Leber denk ik. Van de Leber-dynastie. Die mensen kunnen allemaal goed rugbieren, dat is ongelooflijk. Even kijken. Ja, en Dukes pakt gewoon weer het aanvallende spel op. Hier is een diepe kick richting de fullback van Ascrum. Als je die nou weet te tackelen. Nee, dat is die scrum half. Dat is die kleine scrum half. Waarvan Andrew al zei, die moeten we in de gaten houden. En nu zien we ook waarom. Hij kikt en tackelt vervolgens volgt zijn eigen kick zo goed op dat hij de speler die hem vangt kan tackelen. En nou zit Ascrum ineens in een goede positie. Niet al te ver van de tryline van Dukes. Kunnen Dukes onder druk zetten. Zien we hier de wedstrijd het accent een beetje verschuiven, Andrew? Begint ze nou eindelijk erin te komen, denk je? Ja. 2 minutes before the end of the first half, they finally found their feet. Yeah. They're having a bit of a crack now. They feel like a bit more comfortable with sharing the ball with each other, having a bit of a go. But of course, Ali comes in with the pressure and trying to get the ball back for us. He said it's enough without the ball. We need it back, and he's going to try to get it back for the Dukes. Wordt een beetje geruzied daar, maar daar hoort er natuurlijk bij. Ja, inderdaad. Dat is perfecte timing van Ascrum om vlak voor rust eindelijk een beetje de nervositeit van zich af te kunnen schudden. En voorlopig leidt dat ook nog niet tot echt veelbelovende aanvallen. We hebben nog niet hier in de commentaarpositie, waar we natuurlijk volstrekt neutraal zijn en geen enkele voorkeur hebben wij nog niet zweterige handen gekregen van scherpe aanvallen van Ascrum. Voorlopig is het eigenlijk Dukes wat de klok slaat. Maar zou het leuk zijn voor de wedstrijd als na rust Ascrum wat meer in het spel komt. En als het iets meer gelijkwaardig wordt. Niet te gelijkwaardig natuurlijk. Here comes on the first sub for the Ascrum boys. Of course they're trying to keep the momentum that they've built up now. And they're going to have to see if some fresh legs can keep that going for them. Bring on some new energy. Keep up the momentum they've just got, but we're of course waiting for the sub to come on, and it's a penalty for Ascrum. Looks like they're going to take it to the touchline, the sideline, have a look if they can set up a good maul or a line out and get playing with the ball again. Ja, daar wordt van alles overlegd en gecommuniceerd. De scrum half van Ascrum staat klaar, haalt diep adem en daar gaat die kick komen. Van midden op het veld, dus hij moet een eind kicken. Maar dat gaat goed. Die bal gaat into touch. Of course, the Dukes are going to try and stop their best and shut down any opportunities and momentum that Ascrum are going to be trying and build. The Dukes have won their last 5 outings against Aimland, Hilversum, Mumunu, Diak. Of course, they've toppled the Dutch champions this year with a good win at the Diak field, and also the Hookers. So the Dukes are on a bit of a winning streak, and let's hope they can keep that going until today, until the end of the game. It's just gone over the 40-minute mark. Let's see what happens, and it's straight a great little special play from the line out from Ascrum. Caught the Dukes off guard.
Now they've definitely built up a little bit of momentum. Let's see if they can get their first points on the board just before the halftime whistle blows. There's Quinten, number 6 for Ascrum, an old Dukes player who's switched his color codes down to Amsterdam. Er wordt echt fel verdedigd door de Dukes. Er wordt geen centimeter weggegeven. Langzaam maar zeker drijft Ascrum toch naar de tryline toe. Komt hier een kaart. Dus de referee pakt zijn boekje erbij. Hoge tackle denk ik van Fuga. Dat is ongunstig. Toch een belangrijke speler. Fuga, onze scrum half. Die veel dynamiek in het spel brengt, krijgt nu een gele kaart. Volgens mij vanwege een hoge tackle, Andrew. Fuga Taki Takabal. Yeah. off of the field with a yellow card. I've been practicing that surname for 6 weeks now. I've been practicing Svenningsen. Svenningsen. Yeah. Dat komt er ook best wel goed uit. I thought I had a difficult name, but then all the rest of the boys came in, and now we've got all the islands now here at the Dukes. We've got Samoa, Fiji, Australia. So we've got all the islands at the moment here at the Dukes. It's been a bit of a culture change here at the Dukes, and it's been great to see actually, with all the different coaches coming in and all the different player coaches having a run on the games, and also helping out the club wherever they can. It's a line out on the 5 meter. It's gone straight down. Number 8 from Ascrum takes the ball in. He's getting quite close. The Dukes are obviously going to leave the ruck alone, see if they can just defend and hopefully get the ball back. Wordt op de tryline nu bijna gespeeld. De voorwaartse spel gaat dit natuurlijk in eerste instantie worden. Ze proberen er doorheen te komen. Die lijkt over de tryline heen. Ascrum lijkt over de tryline heen. En het is een try, zo te zien. The ref has given it. He's seen the ball touch the ground. That's a 5-pointer for Ascrum. The kick's going to be a little bit difficult. It's a bit out wide to the left side of the field. Let's see if they can convert the points, make it 7-12 to Ascrum at the end of the first half. Just entering the half-time, Ascrum have decided to come back a little bit into the game and see where they can take it from here. Na deze conversie van Ascrum zal het ongetwijfeld rust zijn. Dus dit is voor Ascrum dit is toch, kunnen we rustig zeggen, gunstig. Ze stonden 12-0 achter en weten op slag van rust nog een try te scoren. En daarmee komen ze toch weer binnen bereik van de Dukes. Laten we kijken of ze deze conversie weten te verzilveren. Want als ze dat doen, zijn ze nog maar een try verwijderd van de Bossenaren. De scrum half, toch een belangrijke speler bij Ascrum inderdaad. Andrew zei het al. Speelt echt een sleutelrol in het team. Staat klaar, gaat de kick nemen. Ik denk dat er vanuit de Dukes niet gerend gaat worden, want er is meer een teamoverleg gaande. En daar komt hij dan. En hij is raak. It's good. I see the scrum half of Ascrum has taken advantage of the new leggings rule World Rugby has just put out into the world. They said specifically for this reason, actually for 4G pitches, for the fake grass, to try hide away from the grass burns and stuff like that. So there's a few new rules that have come into World Rugby, but this year we have going into the halftime at 5-12 to the Dukes, the home game. We'll see you at the beginning of the second half. Tot straks.
En welkom terug bij de wedstrijd van Dukes 1 tegen Ascrum 1. We staan vlak voor de kick-off. Michiel van Kolk is er zo te zien ingekomen. Scrum half of fly half, dat gaan we zo zien. En de bal wordt weer teruggekikt door Ascrum en gechased. Voor ons buiten beeld, voor u ook. Het beeld is inmiddels zwart. Is het misschien toch weer een technisch probleem? Dat is vervelend. One of the problems that I'm not able to solve is all over the technology. Precies. Looks like it's a line out for Ascrum, so they've done very well to get back the ball all the way back into the Dukes territory, and they've claimed the ball back. There's a few subs come on for Ascrum. Number 17 is on for Ascrum. They made a few subs, looking to get some more energy back onto the field. Hopefully keep up the momentum they've built at the end of the second half. They're going to play it out wide to the back line with a little crash forward. Een goede tackle daar. Holding on for dear life at the ankles. Ja. Chris O'Farrell. Weer een zwart beeld. En daar is de Dukes, er wordt gewoon verdedigd met alles wat ze hebben. Ascrum valt aan, er is daar een grote melee van spelers. Maar de bal is bij Dukes. Michiel van Kolk kikt hem over die melee heen. Blijft in het veld zo te zien. En er wordt goed gechased door Sione die meteen een tackle inzet. De bal blijft bij Ascrum. En wordt nu weer door de scrum half in het veld gebracht. Terwijl er ondertussen wel counterrucks van de Dukes waren. Goede tackle meteen van Lars Lindenbank zo te zien. De Dukes verdedigt fel, ze zitten er bovenop en dat is goed. Kijk, meteen wordt er weer een speler van Ascrum neergelegd. Dus ze komen nauwelijks of niet eens over de gainline heen. En dat betekent dat wij als Dukes toch duidelijk het signaal afgeven dat er niks te halen valt op onze helft. En dan gaan er vanzelf fouten komen bij Ascrum. Ascrum are building some good phases here, hoping to open up any gaps in the defensive line. The Dukes have been working very hard on that. Looks like they're going to cut back inside. Good tackle from Mace. Setting the ball down back into the ruck, setting up another phase for Ascrum. Let's see if they can build some more momentum, get up a go forward ball, get over the gain line. They're going to play out wide, and it's a good tackle from Sione. The ball's gone to ground. Het leek mij een voorwaartse bal van Ascrum. Ja, inderdaad, dat vindt de ref ook. Forward pass, good pressure from the Dukes. They've made Ascrum go back a couple of meters. They've lost some territory and the ball. So good defense from the Dukes. Let's see if they can keep that going and get back into the good half of Ascrum. En dit doet de Dukes heel goed. Ze zitten er fel bovenop en dan gaan er fouten komen, dat weet je. En zo zie je in dit geval Ascrum speelt de bal onder druk naar voren en dan kunnen wij als Dukes de bal nemen en weer gaan bouwen aan een aanval. We staan op onze eigen helft, er wordt overlegd hoe we de line-out gaan aanpakken. Is het wel een line-out? Denk het niet. Scrum. We're just waiting for Lars. Got his knee on the ground, getting some extra tape in. He's an absolute workhorse, Lars is. He just doesn't stop working. He gives everything on the field, leaves the tank empty. After the game he's usually quite tired. Hij is een beetje moe na de wedstrijd. Ik ben vaak ook wel een beetje moe na de wedstrijd. Ik ben een beetje moe na de 10 minuten van de wedstrijd. Michiel van Kolk heeft de bal onder zijn arm. Dat impliceert dat hij als scrum half in het veld is gekomen. Even kijken, want Fuga heeft natuurlijk nog een gele kaart. Die is er dan uit. Lijkt mij. Staat Maarten van Os dan nog wel op fly half? Ja. Denk ik wel. Hier gaat die scrum komen. De eerste scrum na rust weer. Wat zou, als jij de trainer van Ascrum was, Andrew, wat zou jij in de rust tegen je team gezegd hebben? I would say to the boys from Amsterdam, they need to start playing in the right half of the field. They've had a lot of pressure in their own half. Good scrum from Ascrum, putting on the pressure onto the Dukes, but the Dukes have managed to secure it at the back of the scrum. Mace takes a good carry up, and he's lost the ball. A little box kick in behind, see if we can gather it and hopefully send it back. Siona's got it, he's going to give it to Mata, and Mata with a simple exit. Hopefully out, there it goes out, line out to Ascrum. But yeah, I would say to the boys from Ascrum, we need to start playing the territorial game, playing in their half. We're trailing behind Ascrum are trailing behind on the scoreboard, so we need to convert our opportunities into points. I'd maybe say to them, maybe play a little bit closer, don't take too many chances. And to the Dukes boys, I'd say let's start taking our chances a bit more now. We're ahead on the scoreboard, not by a whole lot, but let's play with the ball a little bit more and see what can come of it. It's a good line out from Ascrum to the 10.
10 to the centers. Centers is going to do a little bit of a cross kick. And we shall see what's going to happen just now. We zullen het misschien wel nooit weten. Ja, kijk, de bal is over de zijlijn gegaan zo te zien. Dus dat kickje was slim bedacht, maar de uitvoering liet te wensen over, gok ik dan. Want Lars Lindenbank loopt naar de bal, de throw-in is voor de Dukes. Ja. De line-out gaat al klaarstaan. We zien daar Royal vooraan. 5-man line-out from the Dukes, short man line-out. We've got some forwards in the back line. Let's see if they're going to crash it up with them. Simple front ball, but the ref doesn't allow it. Dus gaan we Ensuring the backlines are on the onside line. 10 meters from the line out is the offside line for the backline, and 5 meters from the scrum. So it gives us a bit of a space to work with. Dan gaan we opnieuw. Lars staat klaar. De line-out ziet er nog relaxed uit, maar nu komen ze in positie en daar gaat de bal. Oei, die is... Oh, dat gaat helemaal niet goed. Dat was ongetwijfeld niet de bedoeling. En Ascrum heeft de bal... Nee, Dukes heeft de bal. Ascrum. Ja? Dukes. Ja. Okay. Het is een scrum, er was dus blijkbaar een knock-on van Ascrum. Dukes gooit de bal in, Michiel van Kolk staat From klaar. set piece to set piece. Ja. Forwards favorites. Ja, precies. Sommige backs beginnen al een beetje in slaap te. Je ziet Oliva knikkenbollen daar op de achtergrond. Die valt bijna in slaap. Te weinig te doen. Maar het is goed mogelijk dat vanuit deze scrum dat er misschien wel gespeeld gaat worden. Oh, de scrum breekt weer op. See, because of the yellow card from the Dukes from V, we've taken off Max Leber's been the one to take the punch and gone off for the 10 minutes so we can have Michiel on the field, and at 9. Of course, scrum half is a very important position. With no scrum half, you have no connection between the forwards and the back line. So you've got to have one of those on the field. So thanks to Max Leber for taking the punch for the team. Maar als Max Leber eraf is, er is wel twee tweede rijers, toch? Neem ik aan. Yeah, so Lex has gone into the second row position, and we've taken a quick tap for the short time, and Joel is going to have a big carry, of course. You need to get a couple of guys on him to bring him down. He's quite a heavy lad. Takes not the easiest one to come straight through the ruck. That's obviously not allowed. Now it's penalty to the Dukes. We've taken some pressure off from ourselves. Good defense. So we've got the ball in our hands and with a penalty. Ja, en Ascrum is toch wel degelijk anders uit de kleedkamer gekomen voor mijn gevoel. Ze laten zich niet meer zo makkelijk overlopen door de Dukes. En dat maakt er wel een leukere wedstrijd van. Maar dat betekent ook dat Dukes moet oppassen dat ze niet per ongeluk tegen een tweede tegentrui aanlopen. Ja. En proberen om weer rustig die druk op Ascrum op te bouwen die we in de eerste helft zoveel hebben gezien. En waar de Dukes ook 2 keer hun voordeel mee hebben gedaan. We zijn nu vlak voor de 22 meter lijn van Ascrum met een line-out voor de Dukes. Lars Lindenbank loopt al naar zijn positie. De mannen staan klaar en daar gaat de gooi komen. It's going to be interesting to see when the bench gets used a little bit more effectively later in the second half, and see what kind of energy they can bring onto the field. It's a good switch from Marta to Ollie back inside. Such a strong runner. He really doesn't stop at all. And it doesn't matter what and who's in front of him. Pretty sure if he ran into a wall, he might get through. Hij is nog steeds aan het lopen inderdaad. Nu is het dan eindelijk gestuit. Maar er waren 1, 2, 3, 4, 5, zo niet 6 Ascrum spelers voor nodig om Oliva uiteindelijk naar de grond te krijgen. Ongelooflijk, want het is niet een hele grote kerel. No, but the power he generates when he goes into contact, I think one of the things that he does when he runs into contact is actually once contact is made, then he starts his drive. That's when he brings in his power. And I think it's so amazing to see from especially if you're in his team. It's a good way to get front foot ball, and if you can get a quick run and all the defense gets sucked in, and then the spaces out wide where we hopefully can see number 11 Visser van der Heide. He's got some speed on him, also taking advantage of the leggings, also a bit scared of the grass burns on his knees. Of course, when traveling at speeds, he does. Twinkle toes. Twinkle toes, exactly. Ball's going to come his way. And it's gone straight out, line out, just in front of the 22. Not what they were looking for, Ascrum, but things happen in a game. It doesn't always go your way, and it's how you adapt to those situations. En is dit nou de nieuwe regel over kicken die hier wordt toegepast? No, this is just a straight out kick, so it's from where he kicks it. Yeah. The new rule of kicking is the 50-22. If you kick from inside your own half and it bounces out in the opposition 22, then you get the ball back. It's trying to
The idea from World Rugby is actually that with the 50-22 rule, even though it is a kicking rule and it gives you an advantage to get a good kick, the whole point behind it is that the defending team drops one winger to ensure that they don't have that option anymore, so that there's actually more space to run. Yeah. So it's all about running rugby, exciting rugby, and so they make a good kicking rule to counteract that there's more kicking. It's paradoxaal is dat. Yeah. Ja. He's taken up in the air. Ja. Of course, we've got to cover him as much as we can. Er wordt intussen ook goed voor de commentatoren gezorgd. I see Wijnand Breitenbach is on the field. Ja. He's wearing the number 3 jersey. But he started on the bench today. Is voor Kevin. Probably one of the only jerseys that fits him in the team kit. That's why he's wearing number 3, but he's on the bench. But we're going to opt for the line out on the 5-meter line, get a good maul going, hopefully push over try, which is such a mental thing for about a team. If you get a push over try, it's really the mental game behind it. If you get pushed over with your forwards, it just opens up the game a bit more. With the forwards, you got to not so tail between your legs but more. Ja, en daar is, nou gaan we het zien. Die line-out ging niet helemaal goed. Springer wankelde een beetje in de lucht. Maar, nee, de bal daar is Wijnand Breitenbach. Die gaat niet over de lijn, wordt zelfs iets teruggezet. Maar de bal blijft bij de Dukes. Wordt sterk gerukt. And I see Bart Mommers is also on the field. He's also been subbed on. One of our MVPs, Bart Mommers, also one of the bigger lads in the Netherlands. Hier hebben we een overlap aan de rechterkant. Stan Hobbelen. Die paas is niet goed. Dat is jammer, want er lag ruimte. Ik zag dat Fuga inmiddels ook weer terug is op het veld. En Wijnand Breitenbach is dan in het veld gekomen voor Kevin Ebing. Ja. Maakt dat nog iets uit, Andrew, op de eerste rij? Als je brengt Wijnand iets anders dan Kevin bijvoorbeeld, zijn natuurlijk alle twee hele goede spelers. Yeah, no, I think with Kevin and Wijnand, they're both really good players. Wijnand's also a really strong runner. He's also got a good rugby brain on him, so he's usually in the right time at the right place at the right time. Sorry, and so he knows what he's doing out there. And of course, I mean, with the size that he's got, it's tough to bring him down as well. It's been stolen by the Dukes. It's been backwards from the ref. So we've retained the ball in a good position. Let's see if we can slow it down a little bit and regain our form. Yeah. There's Bart Mommers, of course, great, huge human being. He's a big piece of meat, Bart Mommers. Maar hij ziet er ook fantastisch uit in een legging, weten we nu. Kijk, daar gaat Wissen, daar ging Twinkle Toes en nu is de bal bij Sione. Die komt in de buurt. Oei, dat is jammer. Maar de Dukes houden balbezit, de bal viel even op de grond. Maar is nu gewoon in de ruk van de Dukes. Nee, we hebben hem te lang vastgehouden, denk ik, op de grond. Dat is Mees Voets volgens mij die daar lag. Heeft denk ik de bal te lang vastgehouden en Ascrum krijgt nu de penalty. Dat is jammer, want dit zag er heel kansrijk uit. Ja. En ze gaan voor de touchline. 13 minutes in to the second half. Het blijft in het spel, denk ik. It's going to stay in. Ja hoor. To Ali. Ali's going to have a certain crack himself. Oké, daar gaat hij weer. Ja, die man is niet te stuiten. En daar gaat die andere niet te stuiten man. Sione maakt ook een goede run. 2 hele mooie individuele acties van de wat minder Brabantse jongens die bij de Duke spelen. Maar die toch duidelijk een verschil hier maken. Daar gaat... wat enige frustratie ook bij Bart Mommers. Hij ving de bal net niet. With Bart Mommers, it was actually a good pass. It's that he's so tall that it's a low pass for him. Ja, dat is lastig als je zo lang bent om die bal... And you'd have to worry about with Bart Mommers against the number 9 from Ascrum. It's most likely going to be a high tackle. Ja, ze hadden een paar wedstrijden geleden tegen URC, die hadden 2, dat leken wel bijna lilliputters of zo. 2 hele kleine mannetjes. Op 10 en 9 volgens mij. Against URC it was the wing. Oh. Yeah, he managed to get Bart Mommers down on the sideline. It was a great tackle from him. Bart Mommers was definitely not expecting it. he thought just going to go score a 5-pointer quickly here, but the wing did really well. En daar ga je als Bart. Nou kijk, deze scrum, die wield. En de bal komt, de bal is voor Dukes. Ja. There we go. Heel mooi. Dukes heeft de penalty. Wijnand krijgt felicitaties van zijn teamgenoten. Die heeft blijkbaar iets goeds gedaan daar op de loose head pop. En hier Maarten van Os kikt voor de
A good scrum from Wynand there, pushing over his man in front of him. Not to be confused with s-hertogenbosch, who's also on the bench. They look like brothers even though they're not. They sound like brothers. They sound like brothers as well, yeah. En nu hebben wij een line-out. Dat heeft Maarten van Ossen heel secuur gekikt. We staan op ongeveer 1 meter of 7 van de tryline van Ascrum. Lars Lindenbank gooit als vanouds weer in. En dit biedt toch echt perspectief. Alleen moet Dukes nou wel dat laatste stapje een keer weten te maken. We komen elke keer dicht bij de tryline. Het ziet er veelbelovend uit, maar op het laatste moment gaat er telkens iets mis. En die stand van 12-7 die is nog niet echt geruststellend. Daar moet, als je een Bosch hart hebt, dan heb je het gevoel dat daar nog wel wat punten bij moeten komen aan de Bosse kant. So it's still a very close game at this time. I think with the reserves coming on, a bit of new energy. But of course in the Netherlands you've got the rolling subs rule, so you can go off and come on a certain amount of times. So we'll see what's going to happen later. There's Wynand in the front, but the ball is not on 5. It's one of the tricky plays that we've got in rugby, trying to go for the front man in the line-out. It's got to always make sure the ball goes over the 5 meter. Sometimes it works, sometimes it doesn't. We scored a few tries with that move this season, but de bal moet de 5 meterlijn passeren. Yeah, but that's not the situation at the moment. It's just a retake for the Duke. So something else was not good. Nou, we gaan hem opnieuw nemen. Lars staat klaar. De line-out gaat deze keer traditioneel... er ging iemand de lucht in. Traditioneel genomen worden, wilde ik zeggen. Maar de bal is bij Ascrum beland. En ook al wordt er stevig gecounterrukt door de Dukes, of pogingen gedaan, die ruk van Ascrum, daar staan ook ongeveer 10 mensen in, dus die staat redelijk goed. En nou proberen ze met voorwaartse spel weg te komen bij hun eigen tryline. Waarom zouden ze dit doen, Andrew? Waarom spelen ze die bal niet naar achteren en dan te kicken? Of zijn ze nu ruimte aan het creëren voor de kick? So they're trying to produce an angle for the kicker to get the ball out, or they're just going to play it out wide. Is what they're doing now. Ja, try and suck in a few players, but the kick from the other side. Ik zou persoonlijk, als je op die plek de lijn inspeelt, zou ik daar wel iets van vinden als ik in het team was. Dat was een gevaarlijke play, maar het pakt goed uit voor Ascrum. Ze zijn onder de druk uit. They've kept the ball. They had penalty advantage. Kijk, that's why Ryan they had penalty advantage. We couldn't have seen that. Nee, precies. We can't see everything. We do our best, eh? Dat verklaart het. Ze konden een risico nemen. Nu wordt de bal safe over de touchline gespeeld. We're definitely going to see a hard press from here. The Dukes try to keep them in their own half. Hopefully that works out for them. Keep them down in Ascrum territory. Try to get the ball back and create an attacking opportunity from it. Ascrum is volgens mij het enige studentenrugbyteam wat op dit niveau nog speelt. Hoe is dat in Zuid-Afrika? Heb je daar, dat is natuurlijk nog een ander hoogste niveau. Yeah, the student teams you'd probably compare that to the university teams, and I mean that's quite a step up from the league here in the Netherlands. The university competition in South Africa is quite a good competition. That's where most of the guys who play in the Super Rugby and Currie Cup competition, that's where they come from. So it's quite hard to compare the different leagues from South Africa and the Netherlands, especially with the big difference you've got from the top half of the log and the bottom half of the log. So it depends where you're talking about it. I mean, the bottom half of the era class, or not really bottom half, but the bottom couple of teams, I would say, are quite a big step away from the top couple of teams. So it's very hard to compare the likes. I know Royal from South Africa. I didn't play with him, but I know him from the rugby world in South Africa. And I asked him when he first came here, what did he think? And he said, it's also very difficult to compare the leagues. You can compare teams more like it. So if you took one of the better teams in the era class, you could compare it to one of the teams in South Africa, and maybe we'll see hopefully a game one of those days and see what happens. That would be nice, but that wouldn't be the Super Rugby teams, right? No. So then you'd be having a look at maybe the teams below that, like Rovers or one of those club teams. But I mean, what they do there is if someone doesn't get game time, they filter out to the club team. So if you play for the Sharks but don't get the minutes, you play for Rovers. It's quite a step up, I would imagine, what you're looking at. Ja.
Gerrit Rautenbach also is on the field. So I think Royal is also still on the field. So we've got a fully African front row right now for the Dukes. Amazing to see. Good take from Mata. He's lost it in contact. Jammer. It's a knock-on. No advantage for Ascrum. Overigens was het toen wij aan het praten waren over de vergelijkingen tussen het Zuid-Afrikaanse en Nederlandse rugby. Zag je natuurlijk een prachtige actie van Fuga na de scrum, waar hij druk zette op de scrumhalf van Ascrum en die dwong tot een slechte paas. Maar we zijn nu bij nu en we zien daar die volledig Afrikaanse eerste rij zich aan elkaar binden. See what kind of pressure they're going to be able to put on. I can imagine it's going to be quite a powerful scrum from here on out. Ja, daar staan toch niet de minste. Ik ben benieuwd wat dat doet met de scrum, want tot nu toe was die behoorlijk in balans. Ja. En gaat die balans nu naar een kant, weten ze die naar Duke's kant door te zetten? Knee on the ground. Ja, knie op de grond. Ref doesn't see it. Dat is bijzonder, want hij stond er met zijn neus bovenop. Sometimes it happens. We can't be perfect. Dat is ook zo. I mean, I also have the whistle in hand sometimes, and it is very difficult to look after 17 different things at one moment. So you can sympathize with the refs a little bit. Absoluut. But it's a good defense from the Dukes. They've managed to get the ball back on their side, but unfortunately it was a knock-on and no advantage came from it. So the Dukes have the ball back in the Ascrum territory. So looks like we've got a good attacking opportunity. V's got the ball in hand, looking to the back line, seeing what they can get going. Maybe Ollie's going to have another run straight into the back line, see what kind of damage he can do. En we gaan het zien. Dit is toch een prima plek. Je weet, ook al zie je dat nu in beeld niet, dat er op de rest van het veld heel veel ruimte is. Ik zie daar langs de lijn iemand die op het punt staat om in het veld te komen, Andrew. There's Cornet on our South African wing, and there's another one to come onto the field. Dus behalve een Afrikaanse front row hebben we dadelijk ook bijna alle Zuid-Afrikanen in het veld staan, behalve Andrew Svenix. Yeah. Hopefully we'll be back on the field in a short while. Andrew is geblesseerd aan zijn pols en werkt aan zijn after rugby career als rugby-commentator. Yeah, of course, yeah. Today's my first day, and I'm awaiting the call from ESPN tomorrow. Kijk, en daar is die ruimte. En daar loopt Siona goed in, trekt veel spelers naar zich toe. Bart Mommers geeft daar goed support. Hey, dat is jammer. Ball on the ball, it's been taken quickly by Ascrum. The boys got to get back 10, which they managed to do. Lex tries to get him. They're going to play out wide, doesn't work. Ollie gets in the way. Twinkle Toes, Visser van der Heide collects the ball from the ground. The hot potato goes out. Has the whistle gone? Yes, indeed it has. The ref has seen the knock on. Ascrum ball. Goeie snelle paas was dat van. Ik zag niet. Oh, dat was denk ik Fred. Paaste de bal heel snel door naar de wing, maar daarvoor was wel een knock-on geweest. Sometimes it's just better to just hold the ball to your chest and set up the phase and get a bit of continuity back when you're in such a rushed moment. Ja. Ja, dat is allemaal makkelijker gezegd dan gedaan. Yeah, of course. It's a lot easier to say from the commentating room than on the field. Of course, with my skill level, I don't usually pass anyway, so I just hold the ball anyway. Sort of my game plan. Nou, dat heeft tot nu toe prima gewerkt voor je. Kijk, daar gaan we weer. Er wordt gebonden. Royals moved into the hooker position. Yeah. He also feels comfortable there after playing 9 years for the Zimbabwe national team. They've got one game to go against Namibia in the coming months in Portugal or in France. In France is the game between Namibia, and if they win that, then they headed into the World Cup. Ja, het is in feite zelfs een soort mini-toernooitje tussen een aantal Afrikaanse landen, maar volgens Royal zijn Namibia en zij de enige echte kanshebbers daar. Yeah. So they did have a game a little bit earlier against Namibia. They had quite a few people who were not released from their club, so they had missing quite a lot of their team. So they hope to have everyone back by the next game and see what they can do, and hopefully they get a World Cup. And there he goes, Roy Lemole with the ball, makes a few meters for us. Ball's going to be recycled quickly to Lars Linnebank, Delta and national player. He does his best on the ground, good groundwork. Dat zou denk ik de eerste keer zijn dat er een speler van de Dukes op het WK speelt. Yeah. So we hope the best for him and the Zimbabweans. Absoluut. Dukes weer in balbezit. Fuga speelt de bal.
niet goed zien. Die gaat in. Er worden nu gewoon weer fases gespeeld, opgebouwd. En dat is het spelletje waarmee we in de eerste helft succes hebben gehad. Daar gaan de bitjes vliegen in het rond. Het was een voorwaartse bal, dat is jammer. Want Dukes begon net weer een beetje in het fasespel te komen. Waarmee we die druk rustig kunnen opbouwen op de Amsterdamse verdediging. Een paas die precies net iets naar voren was, gooit roet in het eten wat dat betreft. Dat wil zeggen dat we weer gaan scrummen, maar er ligt Oliva op de grond, denk ik. And I see Lars Lindenbank is also still on the field, so I think he's made the switch to the flankers. Ja, die staat flanker. Ja. Die heb ik aan de zijkant zien binden. Oliva loopt weer. Siebe, de visio van de dag, helpt nog eventjes bij Lex Jansen. Die tapet zijn vinger even aan zijn hand vast, die is blijkbaar even vanaf gevallen. En dat geeft beide ploegen even ademruimte om eventjes weer op adem te komen, te overleggen voor het laatste kwart van deze wedstrijd. 25 minutes into the second half and the score is still the same with 12 to the Dukes and 7 to Ascrum. Let's hope we can get the clock ticking on the scoreboard and get some points on the board from one of the teams. Het is toch preferably wel... the Dukes. Ja, preferably. Ja, zeker. Ja, het is wel, ik vind het als Dukes-fan wel een beetje verontrustend dat we nog niet verder zijn uitgelopen. En Ascrum toch in hun spel hebben laten komen. Voor de wedstrijd is dat niet verkeerd. Maar voor mensen met een Dukes-hart, die zouden toch liever op een wat geriefelijke voorsprong staan. Maar goed, het is zoals het is. Daar gaat de scrum. Ascrum gooit in. En daar gaat de nummer 8 van Ascrum. Wordt gelijk gepakt door Bart Mommers. Steadier scrum from Ascrum this time. They're going to set up some phases now. Gets back, they're going to run it through the forwards, see if they can get over the gain line, but doesn't really work with the Dukes defense getting up nice and quickly. They're going to kick it away. Back into the Dukes 22. Sione is going to collect past to Freddie, and Freddie's going to have a crack himself. He's got Sione in support, he's going to take it in. Someone's got to get over, which they do. He's taken away on the blind side and kick the ball away, kick possession away, back and down to the middle of the field. Ascrum's going to return with a kick back into Duke's territory. And the kick has been a little bit overpowered, straight over the dead ball line. And we're going to go back. Ligt daar tussen waar zomers de brandnetels groeien. Dus dit is op zich een gunstig moment om die bal naar naartoe te kicken. Hoef je niet met je blote benen daartussen al die prikplanten te lopen. We gaan weer terug naar de place of the kick. De place of the kick. Michiel van Kolk pakt de bal op en gaat hem zo dadelijk ingooien in de zoveelste scrum van deze wedstrijd. Die nog steeds redelijk in balans is, ook met de Afrikaanse front row. Max Leber has been sent off the field as a reserve. Bart Mommers to the second row for our starting number 8 to come back on to number 8. Let's see if the big man, Big Joel, can get us some momentum and carry the ball strongly for us again. Daar gaat de bal erin. Michiel pakt hem er slim snel uit. Daar gaat Oliva weer. Ja, die man die is niet te stoppen. Ja, dat lukt ze nu toch. Maar hij is weer een eind gekomen. Wijnand Breitenbach. Quick ruck for the boys. Er wordt goed gecounterrukt door Ascrum, maar dat is niet voldoende. De bal was al uit de ruk of niet. Wat heeft de ref hier gezien? Een penalty voor de Dukes. Heel goed. Penalty against Ascrum for not rolling away. Wijnand caught him underneath him, and if Wijnand lies on top of you, it's quite tough to get out of the ruck. Yeah. You see our head coach on the side, Alex Chang, aka Eddie Jones, standing on the side looking after the men from Den Bosch. There's a good crowd on the wall today. It's great to see that everyone's back next to the field, allowed to drink a nice cold beer in, of course, the lovely warm weather of the Netherlands. Was Eddie Jones just after Christmas then? En even tussendoor, voor de mensen die Instagram hebben, er valt een Dukes hoodie te winnen, want de Dukes Instagram account heeft 1998 volgers. En bij de 2000ste volger geven we een Dukes hoodie weg. Dus open de app, meld je aan en wie weet ben jij wel degene die Dukes hoodie wint. Intussen, een stukje voor de tryline van toch wel een heel stuk, heeft Dukes de bal en daar gaat Big Joe Lemmink.
weet een paar meters over de gainline te komen. Dukes nog steeds in balbezit. Buiten beeld, buiten beeld. Ja, Bart Mommers, kijk hem gaan. Heel goed, een handoff. En haalt hij nou zelf de tryline? Nee, hij haalt het net niet. Hij is net binnen de 5 meterlijn. Hartstikke mooi gedaan van Bart. Want hij weet echt een stuk over de gainline te komen. Fuga heeft de bal, wordt gesecured. Daar gaat Michiel, brengt de bal weer in het spel. En daar is dat Wijnand. Die komt net niet, denk ik, in het trygebied. Ja, wel. Het is een try. Dukes. Ja. 17, ASC 7, Wijnand Breitenbach volgens mij. Ja, Wijnand Breitenbach met een unbelievable try. Fantastisch. Dit is waarvoor de mensen naar het rugby komen kijken. Prachtig Wijnand. Maar dit was een try van het hele team wat mij betreft. Want daarvoor werd er mooi gespeeld door Joel Lemming, door Bart Mommers, door Fuga. Hier was veel doorzettingsvermogen en knokken. En uiteindelijk stond Wijnand Breitenbach aan het einde van die team effort. I'm sure we're going to see the game open up a little bit now from both sides. They're now well into the game. The hands are warm, shoulders are warm, feet are warm, especially from Tinkeltoes Visser. So we're hoping to see that the ball gets spread to the out wide a little bit. Of course, they've earned the right now to go wide. We're a little bit ahead. We're 10 points ahead, hopefully more after the kick. So we should see Dukes a little bit more comfortable to play with the ball a little bit. And see if they can convert even more points, hopefully walk away at the end of the day with a bonus point. Ja, en ASC, of Ascrum moet ik zeggen, heeft op zijn beurt ook wel een motivatie om nou aan te zetten. Want zelfs als ze niet winnen, moeten ze toch proberen om nog binnen de 7 punten te blijven. Weer een matige conversie van Fred. Dus die 2 punten die komen er niet bij. Het blijft 17-7. 10 punten verschil, terwijl we in de 30ste minuut zitten met nog 10 minuten te spelen. 30 minuut van de tweede helft. Freddie was a bit rushed with his kick there. You've only got 90 seconds from when the try has been called from the ref. You've only got 90 seconds to kick it to the poles. So of course, if that kicking tee doesn't get on hastily, you got to rush your kick a little bit, and then your process doesn't go as well. And I think that's what happened there. Jammer. Het is te hopen, want dat kan natuurlijk, dat het aan het einde van de rit je dat toch gaat opbreken, die gemiste conversies. Het is te hopen dat dat ons geen parten gaat spelen. It's a little snipey kick from the scrum half. Ja, if he recovers it and sends it back, but it's gone out, not too far away from where he's kicked it. Attacking opportunity for Ascrum deep into Duke's territory. Let's see if they can convert some points, get back onto the scoreboard, hopefully get back into the game, what they hope for. Ja. Wij als neutrale commentatoren hebben natuurlijk geen enkele voorkeur wat dat betreft. I see commentating as an official part of the job. So you've got to be neutral. Maar stel dat je voor Ascrum bent, dan zou je dit als een mooie kans zien om op voorsprong te komen. De line-out staat klaar. En de bal gaat nu ingegooid worden. En dat gaat goed. Er wordt daar een mol gemaakt. Ja, daar wordt een mol gemaakt. Daar hebben ze nog wel een heel stuk te gaan, maar die mol die heeft behoorlijk de vaart erin. Ja, en er wordt overgenomen. Dit gaat verontrustend goed. Stel dat je voor de Duke zou zijn. Ze naderen nu wel echt de tryline. Dit is een sterk gemold, maar afgefloten. Dat is offside crossing. Someone was found in the wrong place. The ref was able to see it this time. Stuck his hand up for the penalty for the Dukes. The Dukes escaped there with a sweat on the brow. Ja. So they've retained possession. They're gonna get the kick out. Michiel van Kolk. Michiel van Kolk. Een Brabantse jongen. En dan gaan we naar de line-out voor de Dukes. En zeg ik nog een keer, de Instagram-account van de Dukes heeft 198 followers. Dat betekent dat we nog maar 2 followers verwijderd zijn van de 2000. En bij de 2000, het 2000ste volger van ons Instagram-account krijgt een Dukes hoodie. Een mooie Dukes hoodie. Een Dukes hoodie van Black Tie, de onvolprezen All About Rugby shop moet ik eigenlijk zeggen. En daar komt de line-out. Hij gaat hoog en hij wordt gevangen door Ascrum, maar de ref zegt dat er een knock-on is geweest. Dat was een knock-on van Ascrum bij het vangen en dat betekent dat we met de schrik vrijkomen. En dat de scrum is voor de Dukes. Maar die line-out die ging niet helemaal zo volgens plan, denk ik. De mannen gaan klaarstaan voor de tigste scrum van deze wedstrijd. Dit is een walhalla voor voorwaartse werkelijk. En Royal die staat toch al de hele wedstrijd te scrummen. De andere eerste rijers die zijn vervangen, maar Royal die is still going strong. Ja. Ja, met zulke benen, wat wil je? Ja. He's just leading his life up to this moment. Ja. Having a game like this where it's only just scrumming, but I think he's gewend. Hij is gewend in de scrummen. Dat denk ik ook. Yeah.
Royal die gaf ons laatst Dukes 4 en nog en Dukes 3 gaf die scrum training. En toen vroeg hij, wat speel je normaal? Speel jij loose head prop of tight head? En wij zeiden, ja, gewoon alles. Ja. Nou, dat duurde even voordat hij dat snapte. Ik ben Reinder, 9, 10, 2, 3, maakt niet uit. Oh, good little switch back inside to Freddy. Freddy's going to take the ball in. We're going to have a quick recycle to Labib, who's got some hot stepping. And he's going to take the ball into contact and he manages to break free. Like I said, he's a workhorse. He just doesn't stop working hard. Fantastische actie van Lars Lindenbank. Voor degenen die zich afvroegen wie Labib was. Lars Lindenbank maakt daar een fantastische actie. Hij lijkt wel een backline speler. Hij glipt overal tussendoor, maakt sidesteps, fast feet. En wordt uiteindelijk pas in de helft van Ascrum gestuit. Mooie actie, maar de ref zegt dat er een knock-on is geweest en we gaan dus weer scrummen. From Lex, one of our co-captains at the Dukes. We have two captains on the field, one in the forwards, one in the backline. It's Lex and V. So he just tried to play the ball a little bit too quickly and forced the knock-on on himself. But of course it was a time to play quickly. Once you make such a good break, it's one of those times you want to get the ball out of there quite quickly, get it out to the outside channels to one of the speedsters on the end, and hopefully they can get a 5 points in the corner. Ja. Ja, want Ascrum was helemaal uit positie, dus daar moet je dan proberen gebruik van te maken. Duke's going to try put on a little bit of pressure onto the Ascrum scrum. Ascrum gaat nu de aanval zoeken. Fasespel eerst over de voorwaartse, maar hij laat de bal vallen. Dat heeft de ref gezien. Een knock-on door Ascrum. En daar doen ze zichzelf tekort. Want ze geven eigenlijk zichzelf niet de kans om in het aanvallende spel te komen. Nog voordat het zover is. Laat een van de voorwaartsen de bal in het contact vallen. En is het een scrum. Hoe verrassend. Het is een scrum. There's been quite a few knock-ons in this game. Maybe they should have a look at the ball. It's not wet out there. Maybe there's something wrong with the ball. Or someone forgot to do their hands this morning. It's round. En daar gaan we weer. Lex Jansen, die overigens op dezelfde dag als ik bij de Dukes zijn eerste training had. Ik had toen al een beetje rugby-ervaring en hij nog helemaal niet. En hij vroeg op een gegeven moment, is het wel goed wat ik doe? Ik zei, ja hoor jongen, jij doet het prima. Ja. He's got to get it away. Freddy gets it away to Freddy. Breaks some ankles. Number 23 doesn't know where he's gone. Kijk, is netjes hoor. Heel goed gesecured. Sione is dat. En Lex. There wordt daar, at the base of the ruck. Mace manages to hold on to it and we get a good ruck. It's a secure ball. V is now in the number 10 position. He gets a little dink over the top. It's educated right foot. Ali gets the man down in the 22. Cornet goes over for a little bit of pressure and the ball is picked up by Joel. Wouldn't want to be the first defender he runs into. There's 1 and 2. Good tackle. Nou, de first defender had geluk dat hij net een tackle had ontweken, dus de impact was niet zo groot. Het spel gaat intussen verder, daar gaat Mees Voets. Mooie break maakt hij, mooie break, komt zeker 10 meter verder. En daar gaat Michiel van der Kolk, heeft de bal, gaat zelf. Wordt tegengehouden. Ja, dit zijn mooie line breaks van de Dukes. Ze komen elke keer ruim over de gain line. Hier is Lars Lindenbank. Great work from Lars on the ground to get over that gain line. Set up the gaps for, and there goes Royal under the poles. Great score. Prachtig. Ernst Wijtenbach gunt hem aan Royal Moale. En die komt ook op het scorebord. De 4e try van de Dukes dan, denk ik. Hè? Dus we hebben het bonuspunt binnen nu. That was a brilliant try from the Dukes. I love to see the forwards working together out in the middle of the park. Yeah. It's great to see the offloads going. Of course, Michiel did great to stay alive on his feet on the outside on the right channel. Stayed on his feet to get his support players in front of him. Gave the ball back. V with a little show and go as we're so used to seeing by now in the season. And then Freddy with a relatively easier kick right out in front of the poles. Takes it quickly and through the poles it goes for an extra 2. Deze heeft hij dan. Nou, dat moet psychisch toch ook iets met hem doen. Hoewel we in de laatste seconde van de wedstrijd zitten. Althans van de officiële speeltijd. Maar dat doet de Dukes toch wel heel netjes. Net op tijd weten ze het bonuspunt binnen te halen. En staan nu op een voorsprong die met de beste wil van de wereld door Ascrum niet meer achterhaald kan worden. We staan inmiddels op 2006 volgers. Dus ik kan
hier en nu niet onthullen wie de hoodie gewonnen heeft, maar wel dat hij door iemand gewonnen is. En diegene die wordt benaderd door het secretariaat van de Dukes. Met het blijde bericht en de vraag welke maat hij of zij makes heeft. a great break from the kickoff. They try to do a sneaky short kickoff and it hasn't been taken by Gerrit Rautenbach, our big front rower, player number 23. Lex Jansen, een prachtige run langs de lijn en het lukt inderdaad net niet de offload te geven. Althans, hij gaf hem wel. Maar Gerrit sloeg hem vooruit bijna. Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Maar we zitten nog steeds net buiten de 22 van Ascrum. En dat betekent dat Ascrum zeker niet in veilige handen is. En je ziet ook aan hun spel, ze zijn niet zeker van hun zaak. Een nerveus tikje werd er gegeven en dat is natuurlijk, de Dukes die ruiken die angst. Dat betekent dat wij de druk nog iets extra ophogen. Met Fuga heeft de bal gebracht. Oeh, jammer. Bijna wist hij hem mee te geven aan de instormende Fred. And that's a knock-on from both teams. Scrum to Ascrum, time's not done. We've got one last movement, I would suspect, from Ascrum. They're going to have one last chance to try get back onto the scoreboard and close that gap that they've got throughout this game. But I think it's in the bag for the Dukes. Well done to the boys in red. Taking the home win. So actually, at the end of today's game, it is now 5-5 with Ascrum and the Dukes over the last 10 games, and it is still that the Dukes have won all their home games and Ascrum have won all their home games. So it looks like there's a bit of a tradition going here. Ja, inderdaad. We houden elkaar goed in balans. Maar tenzij, ik weet dat niet helemaal zeker, is het mogelijk om 19 punten in één keer te scoren, Andrew, in rugby? Nee, hè? It's very difficult. Ja, tenzij ze dat lukt, Ascrum, gaan deze punten van vandaag naar de Dukes. Waarbij we ook nog een bonuspunt in de wacht hebben gesleept. Dus een hele mooie prestatie van Ollie's over the ball, he's on it. Is he going to get the... No, hands off, not allowed to have a second bite here at the ruck. They're going to work it back through their forwards. They're going to try and make their way to the halfway line and see what they can try and convert a little bit more points. Someone's scrum cap has fallen off in the hard work that they've been doing. En Mees Voets knokt tot de laatste seconde. En dat geldt eigenlijk voor alle Dukes. Ik vind dat de vechtlust en de discipline zijn echt perfect geweest vandaag. Ze hebben gewoon echt goed gespeeld. En 24-7 is wat mij betreft zelfs nog een beetje een geflatteerde uitslag. Daar had meer aan Dukes kant op het bord kunnen staan. Maar desalniettemin een heel mooi resultaat. Heel goed Bart. Bart Mongers duwt even iemand aan de kant. Niet helemaal reglementair volgens mij. Maar hij mag door. En Ascrum, die speelt letterlijk een verloren wedstrijd. En dat zie je ook een beetje in het spel terug. Ref missed a little mishandling there of the ball. It looked like it went straight down, so it's not a knock-on. There's the advantage for Ascrum. They've got sort of what they're looking for. They've got enough time to set up a line out if they get the penalty. They haven't made it over the gain line yet. They're still going. There goes Quinton, ex-Dukes player, making a little bit of meters. The Dukes will be looking to stop him every single time he gets the ball. Over the halfway goes Ascrum. They're still looking to get some points on the board. Dat leek een beetje naar voren te gaan die bal, maar de ref vindt van niet. Ja. Ascrum blijft die fase spelen. Dat is op zich natuurlijk hartstikke mooi en knap. Geen fouten maken. Nu is het devies voor Ascrum. En voor Dukes is het zaak om die fouten af te dwingen. En dat doen we door nog steeds tot de laatste seconde er heel fel bovenop te zitten. Daar komt een kickje. Ja, en nou lijkt het nee, wat gaat de ref nu doen? No, it's stayed advantage the whole time. Advantage is one of the tricky ones, either when you get over the advantage line or you get over the advantage line, or you gain something from the action that you've got. So the ref decided that they haven't got that, so they're going to go back to the penalty. They're going to set up the line out, hopefully deep into the Dukes territory, and see what they can make of it. The Dukes obviously going to be looking to get the ball back and maybe kick the ball out, or they're going to just carry on attacking and see if they can just make the gap a little bit bigger. Dat zou nog eens mooi zijn. Als we niet de bal uitkicken, maar gewoon proberen om nog een try te Always fight to the end. Ja. Always fight to the end. Prachtig. Exactly. Ja. Nou, dan krijgen we nu de line-out. Ongeveer halverwege de helft van de Dukes. Ascrum gooit in en je ziet dat de mannen toch wel wat vermoeid zijn. En dat is ook niet zo gek, want het is 80 minuten lang knokken geweest. En best wel lang ook redelijk gelijk opgegaan met een lichte voorsprong voor de Dukes. Maar echt wel iets om voor te blijven vechten voor Ascrum. Nu staat de Dukes er comfortabeler voor. Hier komt de mol van Ascrum. Die is eerder, waren ze heel dichtbij met die mol, dus die loopt goed bij de Amsterdammers. En ook nu weer komen ze toch een heel eind. De scrumhalf haalt hem er nu uit, speelt de bal naar in de lijn. Wordt daar...
No knock on there, Mr. Ref? Geen knock-on blijkbaar. Hij ging denk ik naar achteren volgens de ref. Het was twijfelachtig, maar de ref heeft altijd gelijk. It's also backwards that one, I guess. Ja. The Dukes are going to be putting on there goes big man Royal. He's going to get him, gets him down to ground. Good offload and another through the legs. Little offload there, great little action. And he's also gotten through, and I think that one must be forward. Ja. Nou, kijk. Nu And is that's the end of the game. Ja. De ref kon dit toch echt niet meer over het hoofd zien. Dit is het einde van de wedstrijd. Dukes 24, Amsterdamse Rugby Society, Ascrum 7. Weer een hele mooie en wat mij betreft verdiende overwinning van de Dukes. Congratulations to the Dukes boys, they've won their home game. And that makes it 6 games in a row that the Dukes have won. Let's hope they can keep that winning streak going until next week. Thank you all for watching. It's been great. It's been a pleasure with you, Reinder. It's been absolutely fun. I hope I can get to do this more with you. It's been great. I'm sure the boys are going to celebrate the win after tonight. And have a good weekend, ladies and gentlemen. Ja, en tot de volgende keer.